Je denkt, wat zit ze hier al je serieus melken? Wat eerder, wat voor nice hebben. Maar ik ga inderdaad nice. Ik houd er mij op. Na 4 uur, 4 dagen in de week vlaggen, houd ik er mij op. Wat is mijn heel lief? Jongens, ben ik heel lief hier, hè? Ja. Ja jongens, dus we gaan nou 3 weken lekker vakantie. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe Vlog. Ja jongens, je denkt, wat zit ze hier al je serieus melken? Wat eerder, wat voor nice hebben. Maar ik ga inderdaad nice. Want jongens, ik houd er mij op. Na 4 uur, 4 dagen in de week vlaggen, houd ik er mij op. Maar, net heel dag jongens. Nee, want we gaan van 4 vlogs in de week gaan we naar 1 weekenvlog. Dat houdt in dat ik op de teasers upload. En op de teasers komt dan een vlog over wat ik de week ervoor al je dieren heb. Maar daar vertel ik wat ik dieren heb, maar ik laat ook beeldjes zien wat ik dieren heb. Maar dat is een beetje een orenopzet als wat we nodig hebben. Zo ga ik weer wat meer rondom orenprojecten te doen. Het boek bijvoorbeeld. 4 in het roer. 4 in het roer, dat documentaire. Wat is mijn heel lief? Jongens, ben ik heel lief hier, hè? Ja. En ons is het een beetje te druk. Dus we gaan naar 1 vlog in de week. En we gaan nu aan zijn eerste 3 weken vakantie. En na de vakantie gaat het volgende zien. Dus op zo'n januari is de eerste weekvlog. En dan zeg ik wanneer hij dit is. Nou, op die jeetje, dat is een leuk cadeautje. Wat een feest. Wat een feest. Ik ga op vakantie weg. Ja, Shailde begint er, want ik hier nog de vraag aan hun alle jaren. Iedereen die er zit, die had heel vaak in de vlog geweest. En ik ben wel benieuwd, wat voor vlogs kun je hem zo snel nog herinneren? En Ilde mij beginnen. Welke vond je leuk? Gran Canaria. De vakantie naar in het Vleentuig. En bij de hele familie in het Toen Vleentuig. wil ik nog niet zien. Is het echt een Ik mini krijg in je. Koos kreeg Ja, er maar ook een jeetje. Ja. Toen wil ik al even. Ja, Krijg. ja, Dus krijg. sliepte ik. Ja. En wie hem dan, jongens? Ik zie dat ik denk nog de 12e vlog. Wat wie dat voor vlog? Toen In de slier, toen ging ik met in Mem de die paak in theatertuin. de theatertuin. Gingen we van de bulten naar de slieden en toen voelden we maar de slieden van Maar de voel me hem slieden hartstikke af. goed niet, toch? Ja, voelden we van de slieden af en toen voelden we maar de neus in de slieden. Ja. Ja. Dat is wel grappig. Nou, doe je het. En Wat maar is de voor die een bloemen. heugelijke vlog? Een heugelijke vlog. Oeh. Oh, wat vond je het vies leuk Nou, met ik dat vond, broodje? ik vond Zweden wel heel mooi. Ja, dat is echt nog heel leuk. Dan ben je op vakantie, ga je een soort van levend dagboek zeg Een maar. dagboekje. Ja. Nou, en Gran Canaria vind ik natuurlijk heel Dus leuk. echt, de vakantievlog is heel leuk. En toen Mooi gingen we voorbeeld. in een wettenpark. En toen niet we alles vlogt, maar dat wie net opnam. Dat is denk ik net het leukste moment Nee, dat echt. we betekent. Het minst, het Nee, meest, het wettenpark. Ja. De camera wie het stikken ging, wat er wie wetter in kwam. En de minst leuke vlog weer diegene in het waterpark die het mislukt weer. Die Ja. we dus net chillen. toen zei ze altijd Die golfbeelden. vlog die er net is. De vlog die er net is, dat weer de alle... Ja. Zei ze golfbeelden. Oh, wat wie ik toen verdrietig jongens. Je merkt hè? Ja, Ja, en ik vind in het zo- Saus bij zien, maar... Ja, en ik ging nog maar de vlogkamer van de Glee, waar ik eigenlijk zelfs niet oud worden. Maar ik moet van de vlog dwan en toen... Maar helaas. Ja. En ik voel Kroatië echt heel Oh leuk. ja. Oh ja, heb ik vlag. Ja, dat weet je met jou. Ja. Nou, hast toen nog vlags? Ja, dat vind ik dat vond ik leuk. Of dit hebben we die of dat hebben we die. Dat is echt leuk. Ik dacht misschien nog de videoclips. Vond ik ook altijd leuk. Als Ja, ik ben vreemd. Oh ja, dat vind ik toch leuk. Wie Pippi Langkous. Oh ja. Pippi Langkous Ik wel. op vlog. Ja, zaken. Dat is die plak. Ja. Ja, in Pippi En de wel. jitjes. De jitjes. Ilde, wat zei men dan altijd bij de jitjefeestjes? Happy birthday. Daar zei ik altijd maar eens van... Waar is je doet jitje? Die vindt het toch echt zo leuk? In broodkleren. Broer is net lief. Is die broer net lief? Nou, echte broeder-zusterliefde. Ja. Ja. Maar, Hilde, wat vond je toen nou de leukste vakantie? Ja, jongens. Oh, Zaak, zaak, kom kom doe erop. daar maar, dat is beter. Dus, Eén vlog in de week. dus 1 vlog in de week. Wordt wel ietsjes langer misschien. We zitten nu vaak rond de tol, wat tot 20 minuten. En dan wordt het denk ik ongeveer altijd, zak uit. Dat ongeveer 20 minuten. Denk ik. Lukt het? Ja, rustig? Zaak. Ja jongens, dus we gaan nou 3 weken lekker vakantie. Hierin vieren we nog Sinterklaas, Christ, nee. Of zo'n soort ding. Ja, pak maar.
En daarna hebben we rond net mij als Else Duivenvlag. Dus maar voor mij ook wel een beetje wennen van je. Ik wil een beetje zaak eerst hard met me op van vlag van steeds wel schande. Maar we houden dus net helemaal op. We gaan nog wel terug, maar een beetje op een oren wezen. Ik hoop zelf dat je wel al je zin blowen. Ja. 10 maanden, zo'n januari is de eerste weekvlog. Ik zou zeggen, want een naaie shitsvlog. Hey hoi! Hey hoi! Loop maar hem op. Weet u wat jullie zijn? Dat is nog een stand.